Maar goed, als nu een typische Nederlander deze zin uitspreekt, hoe zou die dan klinken? Gisteren hadden we een vervelende bestelling. En morgen heb ik 7 vervelende bestellingen. Hallo allemaal, Dutchies to be. Welkom weer op mijn kanaal. Ik ben Kim en ik ben jouw docent Nederlands. I am Kim and I'm your Dutch teacher. Vandaag gaan we kijken naar de uitspraak van een paar heel belangrijke klanken. Today we're going to look at the pronunciation of some very important sounds. Before we're going to do that, I want to briefly inform you that this video from now on will be entirely in Dutch. I won't be switching between Dutch and English anymore because that would be just so annoying. I'm trying to speak very slowly and clearly, but if it's still a little bit too hard for you to follow me, then please know that you can activate English or Dutch subtitles and you can also adjust the video speed here in the settings. Ik krijg vaak de volgende vraag van jullie. Kim, moet ik de N uitspreken aan het eind van een woord of niet? Ik hoor veel Nederlanders vaak geen N uitspreken aan het eind van woorden, maar jou wel, Kim. Dus wat moet ik nu doen? En wat is nu goed? Ja, dat is een heel goede vraag. En in deze video gaan we dus kijken wanneer je wel de N uitspreekt aan het eind van een woord en wanneer niet. En ik ga jullie ook vertellen waarom ik dus wel vaak de N uitspreek. En dit heeft deels iets te maken met deze letter. Dus daarom kijken we in deze video ook naar deze letter en de 3 manieren om die uit te spreken. En bij één van deze 3 manieren slik je vaak de N in. Dus spreek je de N niet uit. Oké, laten we kijken naar deze zin. En probeer deze zin zelf nu hardop uit te spreken. Dus voor te lezen, voor jezelf of voor iemand anders. En let dus op bij deze zin hoe je steeds deze letter uitspreekt en wanneer je wel of niet de N in de woorden uitspreekt. Aan het eind van sommige woorden. Dus probeer dat maar even. Ik wacht, oké? Zo, en hoe ging dat? Oké, nou, als ik nu de zin zou uitspreken of voorlezen als een typische Nederlandse student van mij, dan zou dat ongeveer als volgt kunnen klinken. Gisteren hadden we 1 vervelende bestelling en morgen heb ik 7 vervelende bestellingen. Wat betekent deze zin eigenlijk? Yesterday we had 1 annoying order and tomorrow I will have 7 annoying orders. Well, it's not about the meaning, of course. Het gaat natuurlijk niet over de betekenis, maar echt om te oefenen met de klanken. Dus ja, als je de woorden precies uitspreekt zoals ze zijn geschreven, dus als jij een goede student bent en je denkt ik spreek alles gewoon netjes uit, dan klinkt dat ongeveer zoals ik net de zin voorlas. Maar goed, als nu een typische Nederlander deze zin uitspreekt, hoe zou die dan klinken? Gisteren hadden we een vervelende bestelling. En morgen heb ik 7 vervelende bestellingen. Oké, dat klinkt wel anders, toch? En misschien vallen je 3 verschillende dingen op. Namelijk 1, dat heel veel van deze letters worden uitgesproken niet als niet als maar als e. We noemen dat de schwa. De tweede is dat als je deze letter uitspreekt aan het eind van een woord die onbeklemtoond is en daarna schrijf je nog een N, dat we die vaak niet uitspreken. Dus dat dan dus de N wordt ingeslikt. En de derde is dat dit woord, ja, dat je dat kan uitspreken als 1 en eigenlijk, ja, volgens de spelling staan er 2 keer
deze letter, dus zou je het lang moeten maken en zou je inderdaad moeten zeggen 1. Maar dit woord kan ook een zijn. Dus dit woord kan op 2 manieren worden uitgesproken. Dus we gaan nu een beetje inzoomen. En eerst gaan we kijken naar deze letter en de 3 manieren om die uit te spreken. Namelijk als e en e. Daarna kijken we wanneer je dus precies de n weglaat en wanneer niet. En tot slot kijken we naar dit woordje. En wanneer je het uitspreekt als 1 en wanneer als een. Nou, de 3 soorten e's. Je hebt vast wel geleerd dat in het Nederlands de klinkers, als je die schrijft, dat die op 2 manieren kunnen worden uitgesproken. Namelijk kort en lang. Als je dat nog niet weet, trouwens, dan raad ik je aan om deze video van mij te kijken. Want daarin bespreek ik het alfabet en de belangrijke Nederlandse klanken. Ja, nu kijken we alleen naar deze letter, dus we hebben de e. Zoals in en, bes, lek. Ja, lekker ook. Of we hebben de e en soms wordt die gespeld met 1, e of e. En soms met 2. Nou, wanneer je het met 1 of 2 spelt, dat leg ik uit in deze video. Dus daar gaan we nu niet verder op in. Maar bijvoorbeeld in het woord vervelend, dan hoor je dat de tweede is lang. Vervelend. Ook al schrijf je hem maar met 1 letter. Of in 7 ook. Ja. En in woorden waarin je er 2 schrijft, zoals 1 en geen en vreemd. Nou, er zijn nog meer voorbeelden. Maar goed, dit is dus, in ieder geval als je 1 e schrijft, kun je die soms uitspreken als e, soms als e. Maar, zoals je al hebt gehoord en ik ook al heb gezegd, is er nog een derde manier. En dat is dat je het uitspreekt als een e. En we noemen dat in taalkundige termen een schwa. Schwa, e. Het lijkt in het Nederlands dus eigenlijk heel erg op deze letter. Zoals in het woord het of hun of zo. Het is net een klein beetje anders. En ik ga nu niet in op de details. Maar het lijkt er heel erg op. Dus ja, ik schrijf het nu straks ook af en toe als een e. Omdat het daar zo op lijkt. Het lijkt meer op een e dan op een e of e. Ja, dus in deze 2 woorden, vervelend en 7, dan hoor je de eerste en derde in dit woord is e, vervelend. Vervelend. Ja? Niet vervelend. Nee, vervelend. Dus hier hoor je een e en ook in het woord 7. De eerste is een e, de tweede is een e. 7. Maar eigenlijk, en dat gaan we straks zien, spreek je dit woord zelfs uit als 7 en slik je de n in. Maar we gaan daar dus straks naar kijken. Nou, waarom of wanneer spreken we dus de e uit als een e? Dat is als deze letter in een onbeklemtoonde lettergreep zit van het woord. Dus het woord heeft meer dan 1 lettergreep. Meer dan 1 syllabe. En er is altijd maar 1 lettergreep die de klemtoon krijgt, de nadruk, emphasis. En het andere deel of de andere delen hebben geen klemtoon. Dus die zijn onbeklemtoond. En als daar dus een e in geschreven staat, dan wordt die vaak, ik denk bijna altijd of altijd, uitgesproken als een e. Laten we nog een keer naar de hele zin kijken en naar alle woorden die uit meer dan 2 lettergrepen bestaan. Gaan we nu kijken waar de klemtoon ligt en waar dus ook dus niet de klemtoon ligt. En dan zal je dus zien dat steeds in de onbeklemtoonde delen van deze woorden de e wordt uitgesproken als e. Gisteren hadden we een vervelende bestelling en morgen heb ik 7 vervelende bestellingen. Oké, per woord. Gisteren, klemtoon, teren,
2 keer e. Hadden. Dus ha heeft klemtoon. Den, geen klemtoon. Dus schwa. We, dat is 1 woordje met een open lettergreep. En dan zeg je ook dan zeg je niet we, maar dan zeg je ook we. Nou, je kan zeggen 1 vervelende bestelling, so one. Of een vervelende bestelling, dus een annoying order. Vervelende, die hadden we al gezien. Bestelling, dus de klemtoon is op stel, dus bestelling. En, ja, dat is wel een en. Morgen, klemtoon op morgen. Morgen heb, dus met een ik 7 vervelende bestellingen. Ja, dus je ziet en hoort dus steeds waar de klemtoon ligt. En, bottom line, onbeklemtoonde lettergrepen met een die spreek je bijna altijd of altijd uit als En de beklemtoonde, dus waar wel de klemtoon ligt, daar spreek je deze letter uit als of als e. Nou, bijvoorbeeld in vervelend is het een e, want de letter wordt gevolgd door maar 1 l. En dan is de regel, als er 1 medeklinker staat achter een klinker in een open lettergreep, midden in het woord. Het staat dus niet aan het eind van het woord, maar in het midden. Vervelende. Ja, dan wordt het dus een e. En bijvoorbeeld bestelling, dan wordt de e of de gevolgd door 2 l'en. Dan is de regel, als er 2 medeklinkers achter staan, wordt het kort uitgesproken. Nogmaals, die regel met de spelling en de uitspraak, die bespreek ik in deze video. Maar dit is in het kort hoe het dus werkt. Ja, en dit woord zou eigenlijk volgens de regels uitgesproken moeten worden als 1. Want als je 2 keer een e achter elkaar hebt, dan zou je eigenlijk dus altijd dat als een lange klank uitspreken. Zoals ook geen, been, vreemd. Maar dit is dus het enige woord, denk ik, in het Nederlands dat je op 2 manieren kan uitspreken. En dan hangt het af van wat je bedoelt. Bedoel je het getal, dan is het 1. Bedoel je het onbepaalde lidwoord? Bepaalde lidwoorden zijn de en het. Onbepaald is een. Dus ja, dit woord kan dus op 2 manieren worden uitgesproken. Maar veel studenten spreken het continu uit als 1. Ook als ze het lidwoord een bedoelen. Dus dit is wel belangrijk om echt te leren vanaf het begin. Als je een bedoelt, in het Engels, or an in het Engels, de article, dan is het dus een. Nou, nu als laatst. Wanneer spreek je de n aan het eind niet uit? Dat is dus als de n na de schwa komt. Dus na de En als het dan aan het eind van een woord staat in een onbeklemtoonde lettergreep. Nou, het is onbeklemtoond, want het heeft een schwa. Maar zoals dus gisteren, dat spreken we eigenlijk uit als gisteren. Morgen spreken we eigenlijk uit als morgen. 7. Bestellingen. Ja, dat is eigenlijk hoe de meeste Nederlanders in de spreektaal dit soort woorden uitspreken. De meeste. Niet iedereen. Ik ga er straks nog iets over zeggen. En ik vaak ook niet. En ik ga straks uitleggen waarom niet. Ja, dus belangrijk om te onthouden. Je spreekt het alleen niet uit als het aan het eind van een woord staat met een onbeklemde lettergreep, onbeklemtoonde lettergreep en een schwa. Dus niet met een andere klank aan het eind van een woord. En vaak als je weer iets erachter zet. Dus je hebt bijvoorbeeld het woord 7, wat je dan uitspreekt als 7. Maar als je wilt zeggen zevende, dan komt er dus weer iets achter. Dan spreek je wel de n uit. Ik ben de 7e vandaag. Ja, de 7e in de rij. Niet 7e, nee, 7e. Dan is het dus niet meer aan het eind van een woord. Ja, dat is belangrijk. En als je een samenstelling maakt. Een samenstelling is een woord dat bestaat uit 2 of meer woorden. Bijvoorbeeld, dit is een kussen.
En wat om het kussen zit, de hoes, dit, is een kussensloop. Dus een sloop of een hoes, kussenhoes. Een hoes voor een kussen of een sloop voor een kussen. Kussensloop. Maar je kan ook zeggen kussensloop. Zonder N. Kussensloop. Dat kan dan weer wel, omdat het eigenlijk toch weer het zijn twee aparte woorden. Het is anders dan zevende. Dat is één woord geworden. Zevende. Maar kussensloop kun je aan elkaar plakken, maar het zijn twee afzonderlijke zelfstandige naamwoorden. Kussensloop of ik ga morgenochtend, dus niet morgenochtend, maar ik ga morgenochtend naar de tandarts. Ja, dus twee woorden aan elkaar geschreven, maar het zijn nog steeds twee aparte woorden, dus morgen kan je nog steeds zo uitspreken. Dit is in elk geval hoe het werkt. En waarom dus de meeste Nederlanders aan het eind van woorden de N niet uitspreken. En wanneer dat is en wanneer jij dat dan dus ook niet hoeft te doen. Maar waarom doe ik dat dan meestal wel? Haha, dat is een goede vraag. En niet alle Nederlanders doen dit. Er zijn juist ook Nederlanders die de N aan het woord extra uitspreken. En misschien heb je dat al wel eens gehoord. Nou, eerst over mij. Er zijn eigenlijk twee redenen waarom ik de N aan het eind van de woorden vaak wel uitspreek. En dat is ten eerste in mijn video's heel erg het geval. Minder in mijn dagelijkse Nederlands. Maar als ik video's voor jullie maak, dan spreek ik gewoon veel langzamer en articuleer ik duidelijker. Ik vind het belangrijk dat jullie mij goed kunnen verstaan en goed kunnen volgen. Dus het gaat automatisch dat ik de woorden helemaal in zijn geheel uitspreek. Ja, als je mij hoort praten in het dagelijkse leven met andere Nederlanders of mensen die al heel goed en snel Nederlands spreken, dan kom ik in mijn normale taalgebruik en dan spreek ik vaak de N aan het eind van woorden niet uit. Dus als je dat wilt horen, kijk dan bijvoorbeeld deze video die ik met Arthur heb opgenomen. Hij is geen Nederlander, maar zijn Nederlands is wel zo goed dat ik dus ook heel vloeiend met hem sprak in die video. En ik denk dat ik dus daar ook minder vaak de N aan het eind van woorden uitspreek. Maar zelfs in mijn alledaagse taalgebruik zal ik toch wel vaker dan de gemiddelde Nederlander de N uitspreken in woorden. En dat komt omdat ik uit een taalgebied kom. Ik ben geboren in Alphen aan de Rijn. En dat is een van de weinige gebieden waar mensen dus wel de N uitspreken. Ik heb hier de dialectenatlas, superleuk, waarin de uitspraak van klanken staat in Nederland in verschillende gebieden. En deze kaart gaat over de uitspraak van het werkwoord lopen. En dan eigenlijk waar in Nederland ze het uitspreken als lopen, waar als lopen en waar als lopen. Want in sommige gebieden slikken ze niet de N in, maar slikken ze juist de E in. Dus je ziet overal waar roze is, zeggen ze lopen. Dat zijn de meeste Nederlanders die dat zeggen. Dus die zeggen dan de schwa en slikken de N in. In de groene gebieden, waaronder hier, en dat is dus rond waar ik vandaan kom, Alphen aan de Rijn. Daar zeggen wij lopen, ja, met een N. En je ziet dat dat ook op een paar andere plekken is. En het bruine gedeelte, daar zie je dat ze juist de E in slikken en de N heel erg uitspreken. Soms als een M bijna. Lopen, lopen, lopen. Ik kan het heel moeilijk nadoen. Dus dit verklaart mijn uitspraak van de N in woorden. Ik doe het dus eigenlijk, denk ik ook in het dagelijks leven, vaker dan een gemiddelde Nederlander. Maar je ziet dus ook dat er gebieden zijn in Nederland waar ze juist wel de N uitspreken. Het is dus niet zo dat alle Nederlanders
allemaal de N inslikken. Nee, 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 nee. En het is zelfs zo dat veel Nederlanders af en toe switchen. En soms ook gewoon de N uitspreken aan het eind van een woord. Ja, dus ik hoop dat het een beetje duidelijk is. En als je wel wat meer Nederlands wilt klinken, ga dan dus oefenen met het inslikken van de N in woorden waarin dat kan. Niet zomaar, maar dus in woorden waar het aan het eind staat. Dat is vaak als een werkwoord in infinitief vorm staat. Of als je een zelfstandig naamwoord hebt in het meervoud dat eindigt op en. Dus zoals beslissingen en het werkwoord lopen. Maar dus ook woorden zoals zeven en morgen. Dan heb ik nog een kleine oefening voor jullie hier. Ik heb een zinnetje. En jullie mogen dat voor jezelf gaan uitspreken en gaan oefenen. En verder wens ik jullie allemaal een heel mooie, fantastische dag. En ik zie jullie heel snel in de volgende video.